Goedenavond. Of eigenlijk ben je gezegd, hey hallo zeg. Ik hoor het Karel eigenlijk nog zeggen in de dichtclub, want ik ken Karel van de dichtclub. En dan zat hij aan de bar en is een vaak mouwloze hemd en dan rokend, in die tijd kon nog. En een biertje voor hem. Hey hallo zeg, en met het mooie timbre dat mensen kennen die hem gehoord hebben. En mensen die naar AZG, later UMCG, belden, die hebben het ook gehoord. En volgens een gedicht van hem heeft hij dat een keer of 500 per dag gezegd. Nou, heel goed. Ik zal niet te veel zeggen over dit club, want Marleen van Moten gaat later bij deze herdenkingsavond nog iets zeggen. Dus ik wil haar niet dat gras voor de voeten wegmaaien. Ik ga drie gedichten doen, ook een communistisch gedicht. Niet speciaal voor Karel, maar dat past wel in zijn geest. Eén gedicht, daar begin ik mee, heb ik 5 dagen voor zijn dood geschreven. Dat is echt aan hem opgedragen. Doorslag. Zon in de kracht van zijn mei, geklappen van duivenvleugels op bladerdichte takken. Meisjesgegil, viertuin verderop. Dat alles is toch overduidelijk leven. Maar door klokgebijen daar doorheen en de gedachte aan een vriend die zich moet afkeren van de zon, buigen deze regels als takken zwaar van ijzelregen door naar de dood. En nu het communistische gedicht, Dankbaarheid. Geïnspireerd op een artikel of column van Max Pannenkoek in de Volkskrant. Dankbaarheid. Een gestaalde communist, gered uit een concentratiekamp door een afvallige geloofsgenoot, verklaarde plechtig dat deze edele daad de redder later niet zou vrijwaren van een nekschot dat hem toekwam vanwege zijn renegaatschap. Wel zou hij hem, zijn weldoener, vlak voor diens executie als blijk van dank zijn laatste sigaret aanbieden. En tot slot, niet echt een gedicht voor Karel geschreven, maar pas wel voor de gelegenheid. Karel en ik zochten elkaar regelmatig op. Hebben een paar jaar gedaan, echt jaren wel. Dan, het vaste programma was eigenlijk, of het programma was er niet, maar de indeling van Jaap was gezellig praten, wijn drinken, bundels uit de kast plukken, boeken, daarover eindeloos praten en wijn drinken. Dus vandaar af te wachten. Ik heb besloten een deel van mijn lachen af te staan. Contributie voor mijn schaamteloze verderleven. De lucht die ik bij het proeven van rode wijn naar binnen zuig, zou eigenlijk in jou moeten vloeien. Zou net als wijn hartversterking moeten zijn.